Fafudo. Fafudo. Iya, minagadrimik na pa makamiyar. Sige, lukugano. Iya, nasa yan. Lukusay ka kasay ko. Minayar. Siya lukumakamiyar. Sige, iya. Mimabotag minekos na makayar. Sige, iya. Matala ka yan. Ora makayar. Sige, at ito sa boya. Ay, sige. So, let's see mo sa gogos na makayar. Sige, te, ang mababali. Talk well, mi Fini. Want je apwa oog, tapa de rest, dat je hoort wat oogje in het zeil en lukut aki saigobu agasadegobu. Dus dat zo facili de makayarsing, dat is je de video voor mij keep. Sawa de makayarsing de pimde. Mine tek volle aandacht voor de matanga laga de puswa makatrawan de pusko. Mina sapu uno maar mi verder scoren die Mike dat is overhoog geboden. Ja, je aan die hogeschool voor de kunsten. Maar een scoren voor mij is hogeschool voor de sekskunsten. Ja, sekskunsten, want de kunsten zijn Mike. Dus als het ware, dus dan let wat mamtje en dwars aan je want voor dwars aan je jampie. Bij alles mij wakker. Iedereen moet zien wat hij aan het doen is, als het ware. En wanneer Jan Pico geweldig stijf, dan laat me Maxi. Nee, aan elkaar. Er moeten grenzen gesteld worden. En mijn vriend Taki, voor Mike, informatie, content, Mike, die zijn de hogeschool, die is de masterlijke kunsten, sabi hier. In de master, ja. In de zo gefocust in de soort gedachtegang, dat mijn vriend Taki, maak het tot een betaalde pagina. Ik zeg maar wat. Is dat €5 de swampij voor toegang? Je bekwam typisch reclame. Dat we er zo'n nieuwe video wijzen. Dat is mijn... En wala umapching. Wala umapching hangen na Mike lippen. Dat mi vindt dat nou een Mike. Upay Mike. Voor de evers aan afdoen. Dat gaan die begeleiden de therapie. Ook een paar Mike met Mike doe de informatie. Want Chinegre de tap aan Facebook toe. Ik kies informatie die de op Chisi. Met denk ik scoren informatie. Educatieve zijn voor de kan aqua boet denk patroon voor later. Hoorde mij naar een bepaalde actuele informatie. Saka jep de Tamara. Want Chinegre na maar zo vrije toegang tot dit soort informatie. Die ze hou op, man, is toch niet normaal. Ophouden met deze, oké.